best het een onmakkelijke waarheid die maar weinig mannen durven onder ogen te zien, wouden het als je van binnen leeg bent. Ze wouden het wanneer je levensenergie door je vingers ziet tijdens eenzame nachten. Ze wouden het wanneer je wilt met lege fantasieën in plaats van je eigen innerlijke vlam te voeden. Het is een instinctieve, primitieve waarneming die alle sociale maskers doorbreekt en rechtstreeks het hart van je mannelijke essentie bereikt. Ze hoeven niet te weten wat je in de privacy van je slaapkamer doet. Jouw energie verklapt alles. Maar waarom gebeurt dit? Waarom is er een onzichtbare verbinding tussen wat we in het geheim consumeren en hoe de wereld ons waarneemt? Het antwoord ligt in een waarheid die Napoleon Hill ontdekte en die de moderne wetenschap pas net begint te begrijpen. Seksuele energie is de krachtigste kracht in het menselijke universum. Het is de brandstof die beschavingen voortstuwt, rijken schept, onsterfelijke kunstwerken voortbrengt en het magnetisme wekt dat mannen en vrouwen naar ons toe trekt alsof we levende magneten zijn. We leven in een tijd waarin deze heilige energie is gedegradeerd, vercommercialiseerd, omgevormd tot een goedkoop koopwaar voor direct verbruik. De porno-industrie verkoopt niet alleen beelden, ze verkoopt de illusie van verzadiging, de belofte dat je ecstasy kunt ervaren zonder de race te maken, dat je kunt oogsten zonder te zaaien, dat je je krachten kunt voelen terwijl je passief blijft. Het is omgekeerde alchemie, goud veranderen in lood, je levensenergie omzetten in lethargie, je creativiteit in afhankelijkheid. Wanneer je porno consumeert, kijk je niet alleen naar een scherm. Je neemt deel aan een energetisch ritueel waarin je mannelijke essentie wordt uitgedraineerd en verspreid. Elke klik is een stem van wantrouwen in je eigen capaciteiten. Elke sessie is een stille verklaring dat je externe prikkels nodig hebt om je leven te voelen. En vrouwen met hun intuïtie gescherpt door miljoenen jaren evolutie detecteren dit gebrek instinctief. Ze voelen dit omdat seksuele energie een unieke energetische handtekening is. Een man die zijn levensenergie bewaart en kanaliseert, straalt een andere aanwezigheid uit. Zijn ogen fonkelen met een innerlijk licht dat niet kan worden vervalst. Zijn stem draagt een natuurlijke autoriteit die niet hoeft te worden opgelegd. Zijn bewegingen vloeien met een vertrouwen dat van binnenuit komt, niet van vergelijkingen met anderen of externe validatie. Het is het magnetisme van de compleet man, van de krijger die zijn eigen kracht kent en die niet hoeft te verspillen aan lege fantasieën. Napoleon Hill begreep dat de grote leiders uit de geschiedenis één gemeenschappelijke eigenschap hadden. Ze hadden geleerd hun seksuele energie om te zetten in brandstof voor hun hoogste ambities. Niet door repressie of ontkenning, maar door bewuste herleiding. Tesla, Edison, Lincoln, mannen die de wereld veranderden, omdat ze de kracht die werelden beweegt, gebruikten voor doeleinden die verder gingen dan momentair plezier. Seksuele transmutatie is geen onthouding. Het is alchemie. Het is het oorspronkelijke vuur dat in je aderen brandt, omvormen tot zwaard, tot gereedschap, tot kunstwerk. Het is erkennen dat in elke seksuele drang een gecodeerde boodschap schuilt. Je bent geschapen om te creëren, om voort te brengen, om je stempel op de wereld te drukken. Seksuele begeerte is slechts de meest basale uitdrukking van een veel dieper liggende drang, de drang om te overstegen, om meer te worden dan je bent. Maar onze samenleving leerde ons het tegenovergestelde. Ze leerde ons dat verlangen iets is om snel te stillen, te verdoezelen, met goedkope vervangers. Ze leerde ons dat we slachtoffers zijn van onze impulsen, dat we geen keuze hebben behalve toe te geven, wanneer de verleiding zich aandient. En zo worden machtige mannen slaven van pixels op een scherm, die in enkele minuten kunstmatig genot de energie verspillen, die weken van intense creativiteit had kunnen voeden. Wat je niet beseft, is dat elke keer dat je op onbewuste mechanische wijze toegeeft aan die drang, je neurale paden versterkt die je zwakker
afhankelijker en minder in staat maken je te concentreren op de dingen die echt belangrijk zijn. Je traint je brein om onmiddellijke bevrediging na te streven, in plaats van iets blijvends op te bouwen. Je programmeert je geest om het moeilijke op te geven, ten gunste van het gemakkelijke, het diepe ten opzichte van het oppervlakkige. En vrouwen voelen die zwakte omdat ze zich uiten in 1000 kleine signalen, hoe je direct oogcontact vermijdt, de aarzeling in je stem wanneer je beslissingen moet nemen, de uitstelzucht die je belangrijke projecten beheerst, de lethargische energie die als een onzichtbare aura om je heen hangt. Ze hebben geen rationele uitleg nodig, hun millennia-oude instincten herkennen wanneer een man zijn levensessentie verspilt. Denk aan de laatste keer dat je je echt krachtig voelde. Niet kunstmatig opgepompt door externe prestaties of validatie van anderen, maar oprecht verbonden met je eigen kracht. Waarschijnlijk was het een moment waarin je helemaal aanwezig was, gefocust en afgestemd op een groter doel dan je onmiddellijke verlangens. Dat is het gevoel van een man die zijn seksuele energie beheerst, niet door die te onderdrukken, maar door die bewust te richten. Het proces van transmutatie begint met een brutale vraag: wat zoek je echt wanneer je porno consumeert? Plezier, verbinding, ontsnapping aan angst, ontlading van eenzaamheid. Porno kan nooit in die echte behoeften voorzien, omdat het een simulatie is, en vervormde schaduw van ware intimiteit en menselijke verbinding. Het is alsof je je honger probeert te stillen door naar foto's van eten te kijken. Je simuleert de handeling, maar ontvangt nooit wat je werkelijk nodig hebt. Elke dwang is een vervormde behoefte. De drang naar porno verbergt vaak een diep verlangen om je krachtig begeerd en verbonden te voelen. Maar de weg van de transmutatie leert ons dat die gevoelens niet passief ervaren kunnen worden. Ze moeten actief gecreëerd worden door de ontwikkeling van onze eigen aanwezigheid, charisma en innerlijke kracht. Wanneer je stopt met het wegdraineren van je levensenergie in lege fantasieën, gebeurt er iets buitengewoons. Je begint een voorraad interne kracht op te bouwen, die zich manifesteert in alle gebieden van je leven. Je professionele projecten krijgen een nieuwe intensiteit. Je vermogen tot concentratie vermenigvuldigt zich. Je sociale aanwezigheid wordt moeiteloos magnetisch. Het is alsof je werkt met een krachtbron die krachtiger en zuiverder is. Vrouwen voelen die transformatie onmiddellijk omdat die energetisch is voordat die gedragsmatig wordt. Ze merken dat je gestopt bent met het consumeren van vervangers en dat je je eigen interne brandstof genereert. Ze voelen dat je een bron bent geworden in plaats van een afvoer, een schepper in plaats van een passieve consument. En die energie is onweerstaanbaar aantrekkelijk, omdat ze aangeeft dat je een man bent die echte waarde kan creëren, niet alleen consumeren wat anderen hebben gecreëerd. De weg van de transmutatie vereist dat je enkele ongemakkelijke waarheden over jezelf onder ogen ziet. Je moet erkennen dat elk moment dat je aan porno besteedt, een moment is dat je niet gebruikt om iets betekenisvols op te bouwen. Je moet toegeven dat onmiddellijke bevrediging je vermogen saboteert om de spanning te verdragen die nodig is voor grote prestaties. Je moet accepteren dat je impulsen, wanneer ze niet bewust worden gericht, je wegleiden van je belangrijkste doelen. Maar dit is geen race van zelfkastijding of brute repressie. Het is een race van herverbinding met je eigen creatieve kracht. Wanneer je de seksuele drang voelt opkomen, in plaats van meteen externe prikkels te zoeken, leer je een moment te pauzeren en jezelf af te vragen: hoe kan ik deze energie kanaliseren naar iets dat me dichter bij mijn doelen brengt? Hoe kan ik deze levensenergie gebruiken om te creëren in plaats van alleen te consumeren? Het antwoord kan zijn die energie te richten op intensieve fysieke inspanning, op creatief werk,
op projecten die diepe concentratie vereisen op het opbouwen van echte verbindingen met echte mensen. Het belangrijkste is dat je de controle hebt over het proces, dat je bewust je levensenergie richt in plaats van toe te staan dat ze wordt verspild in automatische circuits van onmiddellijke bevrediging. Die transformatie gebeurt niet van de ene op de andere dag. Het is een proces van het herconditioneren van neurale patronen, die jaren of zelfs decennia van onbewuste gewoonten hebben versterkt. Maar elke keer dat je kiest voor transmutatie in plaats van dissipatie, versterk je de neurale circuits die je sterker, meer gefocust en capabeler maken om de creatieve spanning te verdragen die nodig is voor grote prestaties. En hier is iets wat weinigen beseffen: wanneer je je seksuele energie beheerst, verander je niet alleen je relatie met plezier, je veranderde fundamenteel je relatie met macht. Je ontdekt dat je geen macht over anderen hoeft te zoeken, omdat je macht over jezelf hebt ontwikkeld. Je hoeft vrouwen niet te imponeren met vertoningen of bravoure, omdat je oprechte aanwezigheid vanzelf aantrekkelijk is. Je hoeft niet wanhopig te concurren, omdat je vanuit een interne bron van vertrouwen en overvloed opereert. Vrouwen voelen deze verandering omdat ze diepgaand en authentiek is. Ze merken dat je een man bent geworden die zijn essentie niet verspilt, die niet voortdurend energie verliest door onbewuste lekken in zijn psyche. Ze voelen dat je iemand bent die echt aanwezig kan zijn, die oprechte aandacht kan bieden, omdat hij niet mentaal verdeeld is tussen talloze afleidingen en dwangmatige verlangens. Maar de kracht van seksuele transmutatie gaat verder dan romantische relaties. Ze transformeert je vermogen om vol te houden in langlopende projecten, je waardigheid om focus te behouden bij uitdagende taken, je weerstand tegen afleidingen en verleidingen die mindere mannen van hun pad brengen. Je wordt minder reactief en meer responsief, minder impulsief en meer strategisch. Napoleon Hill merkte op dat de meest succesvolle mannen uit de geschiedenis het vermogen hadden ontwikkeld om onmiddellijke bevrediging uit te stellen ten gunste van veel grotere beloningen in de toekomst. Ze begrepen dat seksuele energie, wanneer bewaard en herleid, premium brandstof wordt voor verheven ambities. Het is geen toeval dat veel grote leiders, kunstenaars en uitvinders een of andere vorm van seksuele conservatie en transmutatie beoefenden. Als je je leven werkelijk wilt transformeren, als je het soort magnetische aanwezigheid wilt ontwikkelen dat vrouwen automatisch naar je toe trekt, als je de discipline wilt opbouwen die nodig is om grote projecten te realiseren, moet je beginnen met het beheersen van je seksuele energie. En als dit bericht ergens diep in je resonantie wekt, als je voelt dat je klaar bent voor deze transformatieve race, abonneer je dan op het kanaal en activeer direct het belletje. Want de content die ik hier deel is speciaal ontworpen voor mannen die klaar zijn met het verspillen van hun potentieel en die de innerlijke krijger willen ontdekken die altijd heeft gewacht om ontwaakt te worden. Elke video is een praktisch gereedschap voor je evolutie, elk concept is getoetst in de smeltkroes van echte ervaring. Laat geen dag meer voorbij gaan zonder de beslissing te nemen de man te worden, die je weet dat je kunt zijn. De race van transmutatie is ook een race van diepgaande zelfkennis. Wanneer je stopt met het verdoven van je emoties met dwangmatige seksuele bevrediging, word je gedwongen onder ogen te zien wat er echt in je innerlijke leven gebeurt. Vaak ontdekken we dat de drang naar porno diepere angsten maskeert, angst voor afwijzing, gevoelens van ontoereikendheid, de terror of niet mannelijk genoeg te zijn. Deze psychologische saduwen, wanneer ze niet worden aangepakt, worden de ware meesters van ons leven. Ze sturen onze keuzes via onbewuste mechanismen, waardoor we tijdelijke verlichting zoeken in plaats van blijvende oplossingen. Porno wordt slechts een van de vele escapismes die we gebruiken om confrontatie met onze eigen beperkingen en angsten te vermijden.
Maar wanneer je kiest voor het pad van transmutatie, kies je voor deze saduwen recht in de ogen te kijken. Je besluit dat je liever de tijdelijke pijn van groei ervaart dan de permanente pijn van stagnatie. En die moedige keuze weerspiegelt zich in alle aspecten van je aanwezigheid. Vrouwen voelen dat je een man bent die niet voor zichzelf wegrent, die geen emotionele krukken nodig heeft om overeind te blijven. Het transmutatieproces wekt ook aspecten van je mannelijkheid, die slumberden. Wanneer je je levensenergie niet voortdurend wegzaugt, ontdek je reservesmoed, vastberadenheid en leiderschap, die je niet eens wist te bezitten. Projecten die onmogelijk lijken, worden spannende uitdagingen. Gesprekken die voorheen angst opriepen, worden kansen voor oprechte verbinding. Dit gebeurt omdat seksuele energie wanneer niet verspild zich van natuur omzet in charisma, aanwezigheid en persoonlijk magnetisme. Het is alsof je altijd met slechts een fractie van je ware kracht hebt geopereerd en plotseling toegang hebt tot de volledige bron. Je woorden dragen meer gewicht, je gebaren stromen met meer natuurlijke autoriteit, je stiltes worden magnetisch in plaats van ongemakkelijk. Vrouwen ontwikkelden evolutionair de capaciteit om mannen te detecteren die echte middelen bezitten versus degenen die alleen overvloed simuleren. Een man die zijn seksuele energie bewaart en kanaliseert, toont op een onbewust niveau dat hij zelfbeheersing heeft, in staat is te denken op lange termijn en bereid is onmiddellijke genoegens op te offeren voor grotere doelen. Dit zijn eigenschappen die duiden op een partner die langdurige stabiliteit en bescherming kan bieden. Wanneer je porno dwangmatig consumeert, zend je het tegenovergestelde signaal uit dat je wordt bestuurd door onmiddellijke impulsen, dat je niet de discipline bezit om iets blijvends op te bouwen, dat je gemakkelijke simulaties verkiest boven uitdagende realiteiten. En hoewel deze percepties grotendeels onbewust zijn, beïnvloeden ze diepgaand hoe je wordt ontvangen in sociale en romantische interacties. Seksuele transmutatie verandert ook je relatie met geld en professioneel succes. Wanneer je stopt met het verspillen van energie aan onmiddellijke bevrediging, ontwikkel je vanzelf het vermogen om de spanning en het ongemak te verdragen die nodig zijn om echte rijkdom op te bouwen. Je wordt minder impulsief in financiële beslissingen, beter in staat tijd en middelen te investeren in projecten met een lange termijn opbrengst. Napoleon Hill merkte op dat veel mannen financieel falen, omdat ze hun seksuele energie niet adequaat kunnen kanaliseren. Ze raken afgeleid, impulsief, niet in staat intense focus te behouden, die nodig is om elk professioneel veld te domineren. De energie die je zou moeten voeden voor je professionele evolutie, wordt constant verspild in cycli van dwang en lethargie. Maar de man die de transmutatie beheerst ontwikkelt een concentratievermogen dat bijna bovennatuurlijk is. Hij kan urenlang werken aan complexe projecten zonder mentale vermoeidheid, kan weerstaan aan afleidingen die andere mannen verslaan, kan strategische helderheid behouden, zelfs onder intense druk. Dat is het verschil tussen mannen die rijken bouwen en mannen die er alleen maar van dromen. Getransmitteerde seksuele energie wekt ook je intuïtie en creativiteit. Wanneer je je gevoeligheid niet continu verdooft door kunstmatige prikkels, word je ontvankelijker voor subtiele inzichten, beter in staat kansen te zien die anderen missen, meer verbonden met je innerlijke wijsheid. Veel artiesten en uitvinders melden dat hun momenten van grootste inspiratie samenvielen met perioden van seksuele conservatie. Dit gebeurt omdat seksuele energie fundamenteel creatieve energie is. Het is dezelfde kracht die biologisch leven creëert, om helheid om waarde, schoonheid en betekenis in de wereld te scheppen. Wanneer je die energie verspilt aan passieve bevrediging, verminder je letterlijk je vermogen om nieuwe ideeën, innovatieve oplossingen en creatieve uitdrukkingen te genereren. Vrouwen voelen die creativiteit in jou ontwaken.
Ze merken dat je interessanter bent geworden, meer onvoorspelbaar in de beste zin, beter in staat bent tot oprechte verrassingen en spontaneïteit. Gesprekken met jou worden boeiender, omdat je voortkomt uit een plaats van creatieve overvloed in plaats van energietekort. Het beheersen van seksuele energie transformeert ook je vermogen tot leiderschap. Echte leiders moeten strategische helderheid behouden, wanneer anderen in paniek raken, de energie hebben om door te zetten, wanneer anderen opgeven, het charisma bezitten om anderen te inspireren, hun visie te volgen. Al deze kwaliteiten worden gevoed door getransmitteerde seksuele energie. Wanneer je zelfbeheersing ontwikkelt op dit fundamentele gebied, ontwikkel je vanzelf het vertrouwen om risico's te nemen, moeilijke beslissingen te maken en achter je overtuigingen te staan, zelfs als je weerstand ontmoet. Je wordt minder bezorgd om goedkeuring van anderen, omdat je een solide basis van zelfrespect hebt ontwikkeld, gebaseerd op echte prestaties en discipline. Dit type mannelijke aanwezigheid is magnetisch voor vrouwen, omdat het genetische fitheid en emotionele stabiliteit signaleert. Evolutionair gezien zijn vrouwen geprogrammeerd om aangetrokken te worden tot mannen die zelfbeheersing, vermogen tot middelenbeheer en lange termijnvisie tonen. Een man die zijn eigen impulsen niet kan beheersen, kan moeilijk worden vertrouwd om een gezin te beschermen en te voorzien. De reis van transmutatie is uiteindelijk een reis van integratie. Het gaat om het afstemmen van je acties op je diepste waarden, je dagelijkse gewoonten op je lange termijndoelen, je energieverbruik op je hoogste prioriteiten. Het gaat om congruentie, waar je privé overeenkomt met je publieke zelf. Die congruentie creëert een aantrekkingskracht die verder gaat dan externe prestaties of sociale status. Het is de aantrekkelijkheid van authenticiteit, van een man die geen aspecten van zichzelf verbergt, omdat hij de moed heeft ontwikkeld om alle delen van zijn persoonlijkheid onder ogen te zien en te integreren. Vrouwen voelen die heelheid en worden er automatisch door aangetrokken. Maar onthoud, dit gaat niet om perfect worden of nooit seksuele verlangens voelen. Het gaat om het ontwikkelen van een bewuste relatie met je seksuele energie, waarin jij aan het stuur zit in plaats van geregeerd te worden door onbewuste dwang. Het gaat om het erkennen dat je keuze hebt in hoe je deze krachtige kracht richt. Wanneer je werkelijk begrijpt dat je seksuele impulsen eigenlijk creatieve impulsen in vermomming zijn, begin je elk moment van seksuele spanning te zien als een kans. In plaats van onmiddellijk verlichting te zoeken via externe stimulatie, kun je vragen: hoe kan ik deze energie gebruiken om iets waardevols te creëren? Hoe kan ik dit vuur kanaliseren om mijn werk, mijn relaties, mijn groei te voeden? Het antwoord zal voor iedereen en elke situatie anders zijn, maar het principe blijft hetzelfde: je transformeert van passieve consument naar actieve schepper. Je neemt verantwoordelijkheid voor je eigen energie en gebruikt die om een leven op te bouwen dat je werkelijk vervult in plaats van je slechts af te leiden van de leegte. Vrouwen voelen deze transformatie omdat ze fundamenteel verandert hoe je in de wereld verschijnt. Je wordt meer aanwezig omdat je mentaal niet verdeeld bent tussen tientallen afleidingen. Je wordt gelgeweger omdat je opereert vanuit overvloed in plaats van schaarste. Je wordt aantrekkelijker omdat je zelf aantrekkingskracht hebt ontwikkeld voor je eigen leven in plaats van voortdurend validatie van externe bronnen te zoeken. Dit is de ultieme les van seksuele transmutatie wanneer je leert van jezelf te houden en je eigen gezelschap te waarderen, wanneer je een leven creëert dat je echt enthousiast maakt. Wanneer je bekwaamheid ontwikkelt in gebieden die voor jou belangrijk zijn, word je vanzelf het soort man waar anderen graag in de buurt zijn.
Niet omdat je probeert indruk te maken, maar omdat je oprecht indrukwekkend bent geworden door consistente dagelijkse keuzes om je hoogste potentieel te eren. Het pad van transmutatie is niet gemakkelijk, maar het is simpel. Elke dag sta je voor honderden microkeuzes tussen onmiddellijke bevrediging en lange termijn voordeel, tussen passief consumeren en actief creëren, tussen jezelf verdoven en je volledig levend voelen. Elke keuze stapelt zich op, creëert ofwel een opwaartse beweging naar meesterschap ofwel een neerwaartse beweging naar middelmatigheid. Kies meesterschap. Kies het pad dat leidt naar echte macht, magnetische aanwezigheid en diepe vervulling. Kies om de man te worden, waarvan je weet dat je daartoe in staat bent. Vrouwen voelen wanneer je deze keuze maakt, en ze worden onweerstaanbaar aangetrokken door de energie van een man die ervoor kiest zichzelf te beheersen in plaats van beheerst te worden door zijn impulsen. Dit is jouw geboorterecht, jouw bestemming, jouw roeping. De vraag is, ga jij hem beantwoorden?